deze tekeningen voor. DC staat eerst grondcontact, dan krijg je het nu los, dan krijg je uitpendelfase en de schaarbeweging. En dan heb je dus ook twee fases, standfase en de spelfase. Zo simpel is het lopen eigenlijk. Ja. Dat is een beetje. Maar, even terug, wat vinden wij nou de juiste techniek? Waar moet een, ik moet kijken en juist, wat denken we dan? Wat moeten we gaan zien? Hoe is wat? Die is wel rechtop. Rechtop. Ja. Martin. Waarom meer? Martin rechtop. Niet te veel rotatie, niet te veel precies helemaal. Wat ik altijd doe. Nou ja. Kort grondcontact. Heel meer. Ja, weet ik. Hand op de rug. Voorwaartse stuwing. Voorwaartse. Ook deels opwaarts ook wel. Voorwaartse stuwing. Ja. En wat bedoel je mee? Nou, dat bedoel ik mee dat je door je techniek, onder andere door een stukje coördinatie van de armbeweging, daarmee is het eigenlijk, je coördineert de voorwaartse beweging. En het is ook dat je daarmee ook de beweging naar voren in feite ook ondersteunt. Je ondersteunt. Je ondersteunt en wat ik al hoor zeggen is dat je. En dat je niet gaat draaien, dus dat je te weinig, dus eigenlijk rompstabiliteit in de voorwaartse beweging. En je zet daarmee ook, in combinatie ook met hoe je je voeten neerzet natuurlijk, ook een voorwaartse beweging. Nee, je krijgt een voorwaartse beweging, maar moet je dan. Ik wil naar voren gaan? Nee. Dat bedoel je niet? Laat je dit zwaar krijgen. Het is natuurlijk een combinatie, die voorwaartse beweging is natuurlijk een combinatie met. Als we het maakt van ondersteunende beweging, als je het in je handen hebt. Dat is een gevolg van. Begin niet met je armbeweging. Je bent wel op de goede weg, maar hoe komt die voorwaartse beweging tot stand? Door de beweging van je benen. Dat zeg ik in combinatie met hoe je de techniek van je benen in feite doet. De afzet? Is wij gezien, die knie omhoog zetten, je knie naar beneden laten vallen, reactiviteit. En uitzwaaien. Hoe uitzwaaien? Pendel? Pendel, ja, hoe pendel? Ja, hoe? Zoals een pendel dat doet. Ja, je hebt pendel van. Hier, je hebt ook achteruit. Ja. Als je dat vergelijkt met. Moet er dan een lange slinger zijn? Een korte zwaaivaart. Nee, kort. Korte zwaaivaart? Zijn we het daarmee eens? Korte contact? Nee. Ik zei net, loop nu in de lucht, hè? Ja. Smeerfase. Een korte contact op de grond? is gewoon Ja, een lange zweeffase. ja. De zweeffase is langer dan de standfase. Ja, maar is de zweeffase, wat ermee bedoelt die lange pendel, die van de voorkant. Lange pendel, of wat ermee bedoelt? Die. Ja. Pendel. Ik denk je knie inzet is het belangrijkste voor je voorwaartse sturing. Ja. Oké, ja, dat was ja. Knie inzetten. Inzet? Oké, we gaan even door. We komen er wel. Wat is nog meer belangrijk voor een juiste techniek? Het begin van de standfase onder de heup. Ja, de kaats. Landing? Als we dan naar de tubular wetten kijken, dan kijk je in de beweging bij lopen vaak naar lichaamswaterpunt. Hè? Dan kijk je, dan zeg ik dus, als ik jou goed vertel, dan zeg je. Er is as. Ja, ja. Ja. Rond en onder lichaamswater. Ja. Dat is toch geen oplossing? Dus de voetanden, dus aan de loodrecht onder het lichaamswater. Dan kan je je voorstellen als je ervoor zit. Remje zelf. Ja. Nog meer? Zijn er nog meer dingen waar we op letten bij een juiste looptechniek?
Goed gebruik van je armen. Juist moment. Is dat dan niet een gevolg van goed? Nee. Bij de landing dat die voet in de neutraal stand staat. Anderen, maar dat wordt niet gevraagd. Ah, daar moet je wel op letten dan. Denk ook weer aan je energie, wat we net Ja, besproken hebben. dat stuiterballetje, je moet die voet in de neutraal stand houden. Bij de landing, dan krijg je die... Horizontaal op de grond. Ja, waarom moet je die voet in neutraal stand houden? Dan maak je maximaal gebruik van de elasticiteit van de voet. Van de keuzespier, dan is die enkel die is voorgespannen. Zijn we het daarmee eens? Nee. Is het enkel voorgespannen Nee. als we... Nee. Dat ben ik niet mee. Het hangt af van de Niet snelheid die je doet. Vertel eens dan wat Voor de landing gebeurt. Het ligt aan de snelheid op hoe je landt op je voet. Dat is heel belangrijk. Als Ja. je Ja, daarom- langzaam loopt. Ja, nee, dat is niet helemaal waar trouwens. Want ook hele snelle lopers die langzaam inlopen, die lopen ook heel reactief op hun voorvoet. Hè? Ja. En daar zit het hem wel in. Want ja, dan ga je misschien dan naar het plaatje, maar die landt alleen maar op zijn hiel. En die Als je er is onder, hij zegt spanning houden, dus teen omhoog. Ja. Jij zegt is niet altijd nodig, want dan kan ik naar beneden als ik maar reactief loop. Als Nee, je, als je je, moet sne- wel- je moet als wel. je snel loopt, dan land je op je haak. Als je langzaam loopt, bedoel ik. Meer op je Als je hiel. snel loopt, dan dat komt automatisch dat je voorvoet Ja. onbewust of bewustheid op de grond komt. En reactiviteit natuurlijk, aan beweging, recht te houden. Is het zo? Hij zegt van als je langzaam loopt, dan land je op je hak, en loop je snel, dan loop je op je voet. Nee. Het heeft allemaal met een baslengte te maken. Als je hem kort loodrecht om je romp houdt, dan land je in principe recht op je voet. Maar het is wel, als je het goed wil doen, dan... De uitleg die wel heel vaak wordt gegeven, daar stoor ik me wel eens aan, dat zeg maar, deze loopstijl wordt vaak verward met van je moet op de voorvoet landen. Er zijn in Twente nog een aantal trainers die verkondigen dat borstpompmethode op de voorvoet is. Dat is absoluut niet waar. Zijn we het daarmee eens? Ja, het zijn die trainers zijn. Ja. Ik ben het niet met jou eens. Ik ben steeds bezig van op het voorvoet landen, of je nou snel loopt of langzaam loopt. Als je op het moment dat je op je voorvoet landt, dan zet je beweging al anders in. Op het moment dat je op mijn hart gaat landen plat, dan gaat mijn beweging daarna wordt ook anders. Ja, ik kan het heel moeilijk uitleggen. Als we net hadden over die potentiële energie, hè? Ja. Potentiële energie. We proberen het vast te houden met het landen op je voet, hak, voorvoet. Ja. Ja? Als je je voet af laat gaan, dan zit er helemaal geen spanning in die voet. Dus dan krijg je daar ook geen reactie op effectief. Wel, voorvoet is heel reactief. Discussie intern. Je maakt allemaal deelgenoot van je gedachten, hè? Dat kan allemaal leren. Een normale landing, zoals ik het altijd ervaar, is misschien dat je landt zeg maar, op je haak en dan regel je goed. Maar mag ik heel even daarop vragen? Ik wil ook even op het verhaal van Ruben gaan en aansluitend op jouw verhaal. Kijk maar eens, en als je die dvd ziet, is dat heel leuk om te zien. Kinderen, kleine kinderen, als die lopen. Als een kindje begint te leren te lopen, zonder schoentjes aan. Oké. Ja. Ja? Ga zelf eens lopen op blote voeten. Ga eens hardlopen op blote voeten. Ja. Hoe komt het nou dat mensen zeggen je landt op je hiel? Omdat die schoenen die wij hebben, die hebben van die dikke hakken onder. Dus dat lijkt dat je op je platte voet landt, maar dat is niet zo. En je landt ook niet op je tenen, je landt op je middenvoet. Middenvoet, ja. Bal van je voet, daar landt je op. Probeer maar eens thuis, als je gaat lopen op blote voeten, of straks, dan is het nu een beetje maar dan zul je merken dat je niet op je platte voet landt. En dat is ook maar goed ook, want als je op je platte voet landt, dan krijg je een dreun jongens hier doorheen. Ja, Er is niks van die dikke hakken onder die schoenen. Ja, dat vind ik wel. Dus de mythe van je landt op je hak, ja, je zag daar net al een... Dat was zo Goed, Dat is een verbetering zo meteen. Dat komt straks. Ja, een verbetering. Maar dus, kijk maar bij, het begint bij kleine kindjes als ze lopen, het is allemaal op de voorvoet. Als je nou naar het bovenlopen kijkt, hè, ik heb wel zo'n workshop gehad, en er is steeds over